Er is 4 wie Iskits in Gaatse Bosma. De Westereinder wordt ervan verdacht 59 investeerders oplichten te hebben van mijn waar 4 miljoen euro. Grut van de meesten dat slachtoffer worden is wie het bij de rechtszaak aanwezig. De oplichter had zijn leren van de rechter Tajong. Een 84-jarige Ljouter is na een botsing met een trein verstoren. De auto van de man wat bij de spoorhoegang hoe de Oostergowij scherptroch de trein en 10 meters meesleept. Hoe het ongeluk gebeuren kon is nog onduidelijk, de spoorboom weer gewoon dicht. De oud-Ljouter Alfons Catan had met squal bij een tinkstienpleets van zijn ouderlijk koers in Ljout. De Joodse Catan wat in de Tweede Wereldoorlog als jonkje oppakt door de Duitsers, maar we vrijlitten. Zijn ouders kwamen om in Duitse kampen. Als jou de cheers die Donald Duck woon had, waarom keep je wollen? Donald Duck beleeft zijn avonturen voor 1 keer in het Friesk. De speciale uitgifte van het stripblad wat op het Jereveen presenteert. De verhalen spelen alle jaar in Friesland en gaan over Frieske onderwerpen liggen ze het scootje zillen. Er binnen 30.000 stiks van maken. Joen en vannacht kleert het op. De temperatuur leidt om de 0 graden heen en er is kans op frost groen. Morgen blijft het droog maar geregeld zinnen. Het wordt als aan 12 graden.